Welkom, beste mensen, hier op het afscheidsplein van het kerkhof in Klingen. In deze laatste weken van de 40 dagen tijd lezen wij het passieverhaal. De 4 evangelisten vertellen in het Nieuwe of Tweede Testament van de Bijbel over de laatste uren in het leven van Jezus. In de loop van de eeuwen werd het passieverhaal door kunstenaars uitgebeeld. Prachtige muzikale composities zijn ontstaan. En tijdens de passiespelen wordt het verhaal elk jaar op verschillende plaatsen door vele vrijwilligers en vrijwilligsters uitgevoerd. The Passion, dit jaar in Terneuzen, steekt het oude verhaal over het lijden van Jezus en de nood van mensen in een modern jasje. We staan hier bij de eerste statie van de kruisweg. Jezus ter dood veroordeeld. Kern van het passieverhaal zou het woord van Pontius Pilatus kunnen zijn: zie hier de mens. Op het moment dat Pilatus deze woorden spreekt, wees hij naar Jezus. Zie hier de mens. Deze woorden vragen van ons oog te hebben voor al die mensen die in hun diepste waardigheid ontkend worden. Die voorwerp van willekeur zijn geworden. Hulpeloos, machteloos. Mensen van alle tijden die tot speelbal van meedogenloze machten en berekening worden gemaakt. Wat Jezus overkwam, overkomt nog steeds ontelbare mensen. Er zijn krachten aan het werk die erop uit zijn om mensen te beroven van hun waardigheid en van hun rechten. De derde statie, zie hier de mens. Jezus valt onder het kruis. Het onrecht is te groot om te dragen. Wanhopig kijkt hij om zich heen. Wie helpt mij? Allen die zich inzetten om het leed van mensen te dragen en te verlichten, ervaren zelf hun machteloosheid. Solidariteit is vaak ver te zoeken. Zij strekken hun handen uit naar God. Waarom bent u zo ver, mijn God? Zie hier de mens. God zij dank zijn er niet alleen maar toeschouwers, maar ook helpende handen. Dat mocht Jezus ervaren. Simon van Cyrene is bereid het vernederende kruis van Jezus mee te dragen. Wat een weldaad is het, als je telkens weer mensen ontmoet die een hand uitsteken, die een bemoedigend woord spreken, die je een eind op weg helpen, die je laten ervaren dat je er niet alleen voor staat. Heel gewone mensen doen vaak buitengewone dingen als zij te maken krijgen met de nood van een ander. Zie hier de mens. Beroofd worden van alles wat je dierbaar is, zelfs van je kleren, is de meest ontluisterende ervaring die je mee kunt maken. Jezus werd ontdaan van wat hem bescherming gaf. Zo deelde hij het lot van mensen die alles kwijt zijn geraakt. Hun bezit, hun thuis, hun waardigheid. Zie hier de mens. Jezus, de mens bij uitstek, wordt ontmenselijkt, teruggebracht tot een ding en aan het kruis geslagen. Dagelijks wordt mensen dit aangedaan. Ze worden als vuilnis behandeld, gemaakt tot voorwerp van vermaak en moordlust. Gelukkig zijn er ook ontelbaren die er alles aan doen om de slachtoffers te bevrijden. Soms
ten koste van hun eigen welzijn en leven. Zie hier de mens. Vader, in uw handen leg ik heel mijn leven. Jezus sterft aan het kruis. Zelfs in dit uur van zijn dood weet Jezus zich gedragen. Enkele dierbare mensen zijn bij hem, staan onder het kruis. Vol vertrouwen legt Jezus zijn leven in Gods handen. Hij weet zich gedragen door zijn Vader en door de mensen. Zie hier de mens. Jezus, de mens, die ons liet zien hoe je mens kunt zijn, ja, moet zijn in deze wereld. Hoe je je staande kunt houden te midden van nood, tegenslag en geweld. Hoe belangrijk het is dat er mensen zijn die om je geven en voor je opkomen als dat nodig is. Hoe je mens voor de mensen kunt zijn. Waar mensen dit begrijpen en beginnen te doen, wordt het Pasen. Staan mensen op om bevrijd en in vrede te leven. U allen wens ik een gezegende en inspirerende passietijd en een zalig paasfeest.